Vrolijk kerstfeest, kleine beer. John Prater. Eindelijk was het kerstmis. De hele familie was op bezoek bij kleine beer en opa beer. Oma beer, oom beer, tante beer en vier neefjes beer. Terwijl de grote beren lekker warm werden bij de open haard, legden de kleintjes hun cadeautjes onder de boom. Maar ze konden er natuurlijk niet afblijven. Ze rammelden ermee, ze prikten erin en ze snuffelden eraan. Weet je wat, zei opa beer, jullie mogen er allemaal alvast eentje openmaken. Zo snel als ze konden scheurden ze het papier van hun cadeautje. Wat leuk! Een poezenmasker, een vliegtuig, een xylofoon en een beer uit een doosje. Ah! Wauw, zei kleine beer. Wat is dat? Dat is een slee, zei opa beer. Wat is dat, een slee? Vroeg kleine beer. Kom, ik laat het je zien. Kom vlug mee naar buiten, zei oom beer. Eerst moeten we de heuvel op, zei oom beer. Let goed op. Je gaat... Ah, nee! Oom beer ging sneller en sneller en sneller en sneller tot hij tegen een sneeuwbeer opbotste. Wat was jij grappig, zei kleine beer. Mogen wij nu ook een keer? Ze trokken de slee omhoog, de heuvel weer op. En dan rutsten ze naar beneden. Joehoe! Steeds opnieuw, tot oom beer zei... ruiken jullie dat? Ik denk dat het tijd wordt om naar binnen te gaan. Opa beer stond al bij de deur om hen op te wachten. Hallo sneeuwbeertjes, jullie zijn net op tijd voor het kerstdiner. Amai! Zoveel lekkers. Wauw, wat een heerlijk kerstfeest. Na het kerstdiner zaten de grote beren zo vol dat ze geen pap meer konden zeggen. En de kleine beren, die speelden verstoppertje. Kleine beer had zijn berenneef al snel gevonden. Hij had zich onder de kerstboom verstopt. Kijk, zei grote neef. Dit is mijn cadeautje voor mijn papa en mijn mama. Wat geef jij aan opa beer? Oh nee, ik heb helemaal geen cadeautje voor opa beer, zei kleine beer geschrokken. Dat geeft toch niks, zei zijn grote neef. We spelen verder. Nu is het jouw beurt om je te verstoppen. 1, 2, 3, 4. Terwijl de andere beertjes hun handen voor hun ogen deden en tot 10 telden, sloop kleine beer de kamer uit. Hij liep door de keuken naar de tuin. 5, 6, 7, 8. Maar kleine beer ging zich niet verstoppen. Hij zocht een cadeautje voor opa beer. 9, 10. Wie niet weg is, is gezien. Opa beer houdt van sneeuw, dacht kleine beer. En van sterren. Opeens zag kleine beer iets glinsteren. Kleine beer keek nog eens goed. Ja, sneeuwbessen, riep hij. En wat glinsteren ze mooi, net zoals de ster boven in de kerstboom. Eerst plukte kleine beer wat bessen. En daarna maakte hij iets moois van sneeuw. Toen hij klaar was, ging kleine beer vlug naar binnen. Je bent erbij, zei neef beer. Haha, kom, stop. We gaan al de cadeautjes openmaken. Iedereen zat klaar. En iedereen
vond het reuze spannend. Zoveel cadeautjes. Vrolijk kerstfeest, opa beer, zei kleine beer. Kijk, ik heb voor jou een sneeuwbeer gemaakt. Oh, Maretak, zei opa beer. Dan moet jij mij een kus geven. En straks zet ik je prachtig cadeautje ergens neer waar het niet kan smelten. Alle beren wilden ook een kus van kleine beer. Aan oma beer, aan oom beer, aan tante beer. Maar de kleine beer, die hielden niet zo van kusjes. Ah, nee. En toen was het bijna avond. En iedereen riep, vrolijk kerstfeest! Vrolijk kerstfeest, kleine beer.